Dames en heren, we gaan verder met Comedian Galop. En dat heb ik ooit gezien bij Doris. Dat was vroeger mijn favoriet qua comediante. En ik denk, dat gaan we ook nog een keer met de drummen doen. Normaal doen we dat op... Ja, hoe deden we dat ook alweer op? Hoe deed Doris dat ook alweer op, Marcel? Op Beustelen. Nou, dat kennen via de sneed. We gaan het op een andere manier doen.